En 3, 2, 1, actie! We zijn hier vandaag om de slotscène op te nemen van de eerste film uit de reeks Tussen de Zinnen In. Dat is een reeks van 6 korte poëtische films in samenwerking met Dean Bowen. En Dean Bowen is de nieuwe stadsdichter van Rotterdam. En zijn stem en zijn gedichten zijn als het ware de voice-over en de onderlaag van elke aflevering en elke film. Camera! De eerste is dus over het bombardement en komt over de film te liggen. De film wordt in totaal ongeveer 7 minuten lang. Wordt filmisch en stukken daarin worden begeleid door gedicht. Ja, er is net het bombardement op Rotterdam geweest. En dat beelden we met elkaar uit. En aan het eind komen we tot leven. En laten we zeg maar, de start van de wederopbouw zien. Kijk, Dean is in zijn poëzie is hij heel erg bezig met de verschillen tussen mensen. Hij is heel erg bezig met van Rotterdam is niet... Niet iedereen in Rotterdam is hetzelfde. Niet iedereen in Rotterdam heeft dezelfde achtergrond. Het is een van de meest multiculturele steden die er is. Nou, en gelijkenis is natuurlijk in Rotterdam dat we met z'n allen... Dat bombardement is geweest. Dat de stad is opnieuw opgebouwd. En het gevoel van... Samen staan we sterker, het gevoel van saamhorigheid is heel erg te voelen in de stad. Maar tegelijkertijd is Rotterdam ook een soort gemeenschap waarin een soort sleur is ontstaan, waarin een soort loop is ontstaan. Nou, vanuit die twee ideeën is hij gaan schrijven. Nou, en vanuit daar hebben wij de film gevormd. Ik denk dat wij het best wel de laatste tijd missen om een bepaalde film te hebben, vooral in de Rotterdamse filmcircuit, die zich meer op poëtisch vlak probeert te uiten. Gewoon meer de verstilling probeert op te zoeken, zowel in kleur als in vorm als in locaties. En ik vind het gewoon heel bijzonder dat we deze locatie hebben kunnen fixen. Ja, we hebben voor de Hef als filmlocatie gekozen omdat het is sowieso een iconisch gebouw in Rotterdam. Ons is verteld dat in de oorlog, althans na het bombardement, ook de lichamen in de buurt van de Hef werden opgestapeld. Dus dan leek het ons, ja, 1 plus 1 is 2 en dan leggen wij de mensen niet bij de Hef, maar op de Hef. Ja, het is natuurlijk een hele bijzondere plek in Rotterdam. De Hef is een paar jaar geleden weer knap gerenoveerd. En het is buitengewoon leuk en heel bijzonder om hier echt op die Hef mee te mogen doen aan deze film. Fantastisch! En die stapel mensen refereert natuurlijk als eerste naar de slachtoffers van het bombardement. Het is een vrij chockerend beeld. Dat hebben we expres gedaan, we willen niet verbloemen hoe erg het eigenlijk is geweest. Maar eigenlijk, zodra de camera dichterbij komt, zien we toch dat die stapel tot leven komt en niet dood is. En ze staan op, komen tot leven. Ja, en dat staat symbool voor de wederopbouw van de stad en hoe we eigenlijk met z'n allen weer doorgaan. Wanneer is de allereerste aflevering te zien? 14 mei, omdat 14 mei is namelijk ook de herdenking van Rotterdam, bombardement. Dus logisch dat we hem dan ook als eerste uitzenden.